Hoi, ik ben Barbara de Ruiter en ik ben de auteur en illustrator van Prinses Pompenbladje. Dit is mijn eerste prentenboek en het is geschikt om vat te lezen om bij vanaf 4 uur. Het merken gaat over een ondernemend Liets Famke dat na een spannende reis een echte Friese prinses wordt. Maar voordat zij een prinses wordt, beleeft zij een hele plotte, spannende avonturen. Op een mooie zomerdag stapt een Liets Famke uit een waterlelie. Ze had geen namen en geen thuis en daarom gaat ze heel dol alleenig op reis. Op zoek naar haar eigen thuis. Zou het Famke een thuis vinden? De naam Prinses Pompenbladje betocht ik jaren lien ouders op een nacht mijn holle vol ideeën doet ik net sliepen koor. Toen heb ik midden in de nacht nog een tekeningje van haar maken. Jaren later ga ik het uitwerken en er een echt personage van maken. In het boek binnen een plotte details te zien. Zo heb ik in de illustraties verschillende eigen pompenbladpatroontjes verwerken en ik binnen de Lietse taalklapjes in verstopt. Ik hoop je dat mij dit boek alle Friese prinsen en prinsessen, krijgt als ik, nog meer kruts worden op Friesland.